Welkom bij Dwars door Limburg. Dit is de theaterspecial. We kijken naar wat de theaters het komend seizoen te bieden hebben. Te beginnen in Panningen, waar bij Doc 6 een previewavond was. Komt u weer, hè? Bent jullie klaar? Ja! Oh, het is... Dat leek wel een orgasme gewoon. Ja. Oké, nou gaan we door, hè? Nou gaan we door. Al komen er 10 vrouwen klaar, we gaan gewoon door. Komt ie aan, hè? Zijn jullie klaar voor de allereerste artiesten van de avond? Ik ken ze al jaren, ik hou van ze. Hier zijn voor jullie de winners! Wake up a little Susie, wake up a little Susie. Well, what are we gonna tell your mama? What are we gonna tell your pa? What are we gonna tell our friends when they say, ooh la la, wake up a little Susie, wake up a little Susie, wake up a little Susie. Weet je het niet meer? Blijf in het ritme, blijf in de flow. Associeer maar. Wat zijn jouw snuisterijen, Suzanne? Nee, niet de geurkaarsen, lieve meneer. Nee, dat is van 3 metaforen geleden, hè? Nee, wat verdomme, dan gaat hij het verkeerd voorzeggen. Dat is helemaal erg voor Suzanne, want ze heeft er zoveel moeite mee. Wat zijn jouw snuisterijen, Suzanne? Dat zijn jouw... Wat? Ja, hierachter, die zei dat. Tepelpiercing. Ja, ik versta tepelpiercing. Wat een ongelooflijk specifiek en zeer willekeurige associatie is dat? Of ken jij Suzanne op een manier die ik niet ken? Jij bent Twan. Er zijn zoveel Twannen vanavond. Twanne, Suzanne, Chantal, jongen, het houdt niet op. Het komt allemaal samen in de smeltkroes van Aert, denk ik. Nee, maar Suzanne, jouw snuisterijen, Suzanne, dat zijn jouw zwakke plekken, hè? Ja, hè? En die laat jij heel mooi zien vanavond, hè? Onze show bestaat uit het leven van Johnny Cash. En we gaan door verschillende decennia heen. En Johnny Cash staat natuurlijk bekend als de Man in Black. En we beginnen met Folsom Prison Blues. I hear the train a-comin', it's rolling around the bend. I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. Oh, but that train keeps on rolling, on down to San Antone. And I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear that whistle blowing, I hang my head and cry. Maar dan zonder race. Het is echt gewoon fietsen, doe ik. En ik was een paar weken geleden bij mijn fietsenmaker. En dat doe ik daar eens per jaar. Dat is dan een grote beurt met mijn fiets. Die stuur ik daarheen. En dan moeten wat dingetjes worden gerepareerd en soms vervangen. En in dit geval moest er een nieuwe ketting op. Dus ik vroeg aan die fietsenmaker van... Goh, is dat een beetje een goede ketting? En toen zei hij... Jawel, goed genoeg voor jou. Ja. Ja, ik had een klein deukje in mijn ego. Ik zei ook tegen hem, luister, ik ben best bereid... als die duurdere ketting een betere is... dan ben ik best bereid om die duurdere ketting bij jou te kopen. En toen zei hij, nee joh, dat moet je niet doen. Jij gaat het verschil nooit merken. Ja, ik denk, oké, helder. Prima, maar later dacht ik, toen ik over na ging denken... ik dacht, wat eigenlijk een verhelderende boodschap... dat je gewoon naar een winkel gaat...
beeld je dat eens in. Dat je naar een winkel gaat waar ze je niet het duurste proberen aan te smeren, maar gewoon kijken, wat heeft deze man nodig? En wat is er goed genoeg voor hem? Dat zie je nergens. Toch? Ik kan me zo voorstellen. Nee, inderdaad. Nee, maar Ik vond het wel grappig toen ze mij vroegen van... Gerry, wilde jij de oudejaars doen? En ik zeg van, nou, ik kijk eigenlijk nooit geen journaal. Echt nooit. En ik ben politiek helemaal niet onderlegd. Ik heb er helemaal geen verstand van. Dus ja, laten we het maar doen. Ik vond het wel een mooie invalshoek. En dat was in februari al. En in februari ben ik een klein beetje journaal gaan kijken. Maar daar ben ik al heel snel mee gestopt. Want ik dacht van, Jezus, was er toch veel aan de hand in de wereld? En dat mensen hiermee beginnen met hun dag. Ja, het ontbijtjournaal, er zijn mensen die wakker worden, die na 10 minuten het ontbijtjournaal kijken. Dan heb ik het gevoel, dat begint de dag al depressief. Dus ik ben daarmee gestopt. Dus als mensen denken van, oh, ik wil een leuk kaartje kopen voor de oudejaars. Vooral doen, wordt keileuk. Maar het wordt wel anders dan anders. Ik ben niet politiek, het wordt geen zware dag. Dus dat was een beetje, nee, promo. Kijk, cultuur is belangrijk hè, in opvoeding. Dat weet iedereen. Dat is misschien nog wel belangrijker als wiskunde. Want kinderen tot en met 12 jaar gaan hier in Doc 6 gratis naar het theater. Wist jij dat? Oh, dat wist ik al. Nou, de enige met kinderen onder 12, die wist het al. Nee, maar we hebben voor iedere kindervoorstellingen de grote gameshow. Sjaki en Jaapie. Zachtjes gaan de paardenvoetjes. Oeh, waar zou dat overgaan? De Circusbroers. Peter Pan. Jasper Smit. En gewoon zoals je bent. Gewoon zoals je bent. Ja. Er zijn kindervoorstellingen. Kinderen tot en met 12 jaar maken daar gratis toe. Ik raad wel aan ouders, ga mee naar binnen. Want als je die jong loslaat, dan wordt het één grote puinhoop. Dan in Kapel nog meer als Middagstad. Kapel Centraal. Pas dan hebben we zat. Dat was de programmering voor het komend seizoen in Panningen. Wij gaan naar Horst, want Jelle, wat gebeurt er in het gasthuis? Ja, wat er rondom en in het gasthuis te doen is deze zomer. Best wel veel natuurlijk. Het begint al over 4 dagen. Dat gaat over de expositie hier links van mij. Die zie je hier niet op beeld. Dat is de expositie Femicide. Een samenwerking tussen Biblionu en gemeente Horst en Maas. Daar hebben wij ook een special over. En zij hebben daar ook een lezing over. Die is op 16 juni. En dat is de lezing Partnergeweld. En dat is een initiatief dus van de bibliotheek en de gemeente Horst en Maas. Verder zijn er nog heel veel andere leuke dingen te doen. Zo heb je hier op het Gasthuisplein een zomervoorstelling. 3 films worden er dan op groot scherm laten zien. In plaats van binnenin van het filmtheater is dat dus lekker in de zomerzon buiten. Dat is op 7 augustus, 21 augustus en nog eentje op 5 september. Dus vlak na de zomervakantie. Dan hebben we nog iets heel leuks. De muziekkantine, die bestaat 10 jaar. Die vieren het jubileum. Dat doen ze ook hier in het Gasthuis en Boet, het Gasthuis. Met workshops en live muziek. Dat is op 30 augustus. Zij vieren dus het 10-jarig jubileum. En ja, waar sluit ik dan mee af? Dat is iets anders hier in het Gasthuis. Dat zijn de previewavonden van Kukeleku. En daar waren wij bij. Ik lig hier in een kofferbak te wachten op mijn minnaar. Het is een kleine kofferbak, de auto is een smart. Je zei dat ik op 26 juni hier moest wachten. Nu denk ik na 2 weken zou het dan toch juli zijn. Nou, wat ik in ieder geval wil laten zien is nog iets meer dan dat we de afgelopen jaren hebben gehad. Dus ik heb al echt gekeken naar wat hebben we gemist in het programma van de voorgaande seizoenen. Bijvoorbeeld een theatervoorstelling hebben we al heel lang niet meer gehad. Ik vond het wel belangrijk dat er wat van terugkwam in het seizoen van nou. Maar natuurlijk, ja,
zien er ook gewoon artiesten en voorstellingen waarvan ik denk, oh, dit is zo mooi. Daarvan wil ik gewoon echt heel graag dat Horst het zuid. En dat is dan het voordeel van mijn nieuwe vak, zeg maar als programmeur, dat ik er een keuze in mag maken. Dat was het, deze Dwars door Limburg theaterspecial. Tot volgende week.